Cabaretier en tekstschrijver Seth Gaikema is overleden. Hij overleed dinsdag in het Jeroen Bosch ziekenhuis na een kort ziektebed en de gevolgen van hartklachten. Dag Fred, dag Wim, dag Hans. Jongens, we gaan elkaar geestelijk bevruchten. Nou, dat moet kunnen met 4 paarse eikels. Gaikema brak in de jaren 70 landelijk door als cabaretier met de oudejaarsconferens 10 miljoen geboden. Met kijkcijfers waar ze nu nog jaloers op zouden zijn. Die spreekt ook zo gek van dat hij praat zo. Is bijna over zijn eigen kak uitgegleerd. Vanaf daar, nou, laatst sprak hij met Wibble Okkels. Heb je dat nog gezien? In de ruimte moest hij praten met Wibble Okkels. En hij was zo zenuwachtig. Hallo Wibble, are you there? Sinds 1956 vertaalde hij ook teksten voor musicals zoals My Fair Lady, Kiss Me Kate en in 2008 nog Les Misérables. Met zijn werk als hertaler won hij verschillende prijzen, zoals een gouden harp in 1987. Begin 2014 nam hij na 55 jaar afscheid van het publiek met zijn theatershow Wat ik nog graag zou willen. Ik ben ontzettend bang voor de dood en ik wil niet dood. Ik weet dat dat een keer moet gebeuren. Ik hou ontzettend van het leven en ik hang ontzettend aan het leven, dus ik kan niet over dood denken. Ik kan niet de filosofie bedenken. Ik kan hoogstens denken, het zal wel goed geregeld zijn. Seth Gaikema is 75 jaar geworden.